Laat ik in mijn auto stappen, want ik heb namelijk een graphics pack gedownload. Hier in GTA 5. Moet je eens even kijken hoe mooi GTA 5 eruit ziet. En ik hoop stiekem wel dat je het ziet. GTA 5 is natuurlijk al een heel oud spel. Zo ziet GTA 5 er normaal gesproken uit. En nu ziet hij er zo uit, met een graphics pack. De schaduwen, alle kleuren, het is gewoon veel beter. Het lijkt wel alsof ik nu in het echt gewoon GTA 5 aan het spelen ben. Alsof we nu gewoon in het echte leven zitten. Moet je even kijken. Oh, die stoplichten. Het ziet er zo allemaal mooi en beter uit. De kleuren zijn veel mooier. Het is gewoon een veel mooiere wereld. We gaan vandaag heel veel dingen uittesten met de graphics pack. We gaan heel veel dingen bekijken. Zoals in de avond met regen. En dat wordt heel erg mooi. Maar ook water, zee, alles. Ik heb nu een Ferrari. En zelfs de Ferrari ziet er beter uit. Wow, de Ferrari ziet er echt heel mooi uit. Hopelijk dat mijn computer dit een beetje volhoudt. Want dit ziet er zo gaaf en mooi uit. Woe! Alles ziet er gewoon zoveel beter uit. Wow, dit is zo gaaf. Gewoon als je even door de stad heen rijdt, zie je gewoon alle kleuren. Alles ziet er gewoon veel mooier en veller uit. Het ziet er gewoon nu echt realistisch uit. Dat is natuurlijk ook de bedoeling van de graphics pack. Dat alles er nog beter en gewoon vlijmscherp uitziet. En voor zo'n oud spel is dat echt heel erg goed. Ook als je in de auto zit... Oh, dat was een autobotsing. Maakt niet uit. Het raam is er nu uit. Maakt niet uit. Ook als je nu ziet. Je ziet nu gewoon de schaduwen op mijn hand. Gewoon. En in het interieur gewoon. Kijk. En als ik dan beweeg, dan veranderen de schaduwen ook. Zie je? Ja, dit is heel tof. En waarschijnlijk als ik dan onder een boom ga staan, dan zitten er geen schaduwen in. Nee! Ha! Er zijn gewoon geen schaduwen nu in de... Er is gewoon geen schaduw in mijn... Ja, interieur. Dat is heel tof. En als ik nu dan weer in het zonnetje ga staan. Hier. Kijk. Nu komt er weer een schaduw. Dit is zo gaaf. Maar ook de kleuren van bijvoorbeeld de reclameborden. Het ziet er gewoon allemaal veel veller en mooi uit. Normaal gesproken valt het je nooit zo erg op. Maar als je dan zo'n mod installeert waar je echt, zeg maar, de graphics echt beter ziet. Dus het spel is gewoon scherper en mooier. Dan valt het echt heel erg op. En vooral als je dit spel zoveel jaren al speelt. Dan ineens als het ineens beter is, dan is dat zo mooi. Ik wil daar naartoe. Ik wil naar Vinewood. Want we zijn nu alleen nog maar in de stad geweest. Ik wil zien hoe het er al... Ja, de auto is nu wel een beetje kapot, maar dat maakt niet uit. Kijk, we hebben nu een hele mooie blauwe auto en zelfs... Moet je even kijken hoe mooi deze kleur blauw is. Al die schaduwen die erop zitten, dit is insane. Ik heb er gewoon echt... Dit is gewoon echt top. Dat alleen niet. Oh, dit is zo leuk om te doen, om gewoon te kijken hoe GTA 5 er nu uitziet. Het ziet er zo mooi uit gewoon. Het is insane. Kijk, we zijn nu letterlijk gewoon in de natuur gewoon. Nu zie je al die hertjes en zo lopen. Kijk daar, een hertje. Dit is zo mooi. Hopelijk dat mijn computer dit volhoudt, want die gaat straks echt crashen, ben ik bang. En als je nu gewoon even mooi hier gaat rijden, gewoon hier mooi in de bergen. Oh, yo! Dit is gaaf. En we gaan straks lekker met regen het ook uittesten. En dat gaat ook heel tof worden. De skyline van GTA 5 van Los Santos. En je kan hier gewoon, het lijkt wel een beetje, want ja, het is ook niet heel gek. Dit is zo gaaf. We gaan naar de woestijn in de zon. Ik ben benieuwd hoe dat eruit ziet daar. Ook nu, ik ben aan het vliegen in de lucht. Dat is natuurlijk heel... Dat is natuurlijk niet realistisch, maar dat maakt niet uit. Het is allemaal zo vlijmscherp. Oh, ik ben zo benieuwd hoe de woestijn eruit ziet en zo. Oh, we crashen wel vaak vandaag. Oh, en kijk de lucht ook even. Wow! Moet je, dit is even een plaatje. Mooie verlichting en je ziet gewoon letterlijk de strepen van de vliegtuigen gewoon. Hoho, dat is heel gaaf. Moet je zien. Oh, en dit zijn ook plaatjes. We zijn in de woestijn. Oh, dit is satisfying. Je ziet echt daadwerkelijk dat het veel mooier is dan normaal gesproken. De kleuren, het is echt omdat je er moet op letten. Ik hoop ook echt dat jullie het zien. Maar dit is dus hoe het normaal eruit ziet en dit is hoe het er nu uitziet. Het is gewoon zo mooi. Dit ook, dit is zo gaaf. Oh, vet. Maar, ik wil gaan vliegen. Daar gaan we gaan vliegen met het vliegtuig. En ik ben heel erg benieuwd hoe dat eruit gaat komen te zien. We hebben een watervliegtuigje. En die hebben we natuurlijk uitgekozen voor een reden. Wauw, je ziet ook echt gewoon die strepen in het lucht. Oh, dit is zo mooi. We gaan nu naar het mooiste stukje van heel GTA 5 met natuur. Want daar kunnen we natuurlijk dit perfect uittesten. Namelijk de bergen. Wow, en tussen de bergen daar. Dit is in freaking zane. Het ziet er zo gaaf en mooi uit. De kleuren zijn mooier. De schaduwen zijn mooier. De bomen zijn mooier. Alles is gewoon veel mooier. Het is gewoon scherper. De contrast is beter. Het is bijna gewoon een schilderij gewoon. Moet je kijken. En hier gewoon een mooie brug. En wow. Moet je even kijken waar we hier vliegen heen. Oh, dit is echt een plaatje. Dit is echt een plaatje. Wow. Oh my god. En volgens mij kunnen we dan hier ook landen. Kijken. Dit zijn de beste graphics die er ooit zijn. En we kunnen hier landen in het water. Ja, oh. Woe.
En we crashen weer, net zoals normaal. En kijk, ik zie daar ook... Oh, moet je kijken dan. Ja, ik heb er geen woorden voor. Dit is gewoon satisfying. Dat is het gewoon. Het is echt satisfying. Echt waar. De beste graphics ooit in GTA 5. Zo, dit is mooi. Dit is een heel mooi plaatje. Oh my god. Het water. Het is ook gewoon een hele mooie kleur, het water. Wacht eens even. Gaat het ons lukken om onder deze brug... Gaat het ons lukken? Zelfs dit ziet er mooi uit. Zelfs dit hier ziet er mooi uit. En we gaan het zo meteen in het donker. Oh, donker doen. Het is ons gelukt. Nice. Vergeet zeker niet even te abonneren. Vergeet zeker niet even op het blauwe duimpje omhoog te drukken. We zijn bij het strand aangekomen. Hier vliegt ook zo'n helikopter. En dit ziet er ook mooi uit. Niet normaal. Oké. Okay. Wow, yo. Zo, mensen gaan duiken in de zee. Zo, ik ben heel benieuwd hoe dit er zo meteen in het avond uitziet. Al die lampjes. Weet je wat? Laten we hier anders gewoon landen. Ja, ja. In het water. Alleen, we gaan ook weer uit het water. Nice. We zetten hem gewoon hier neer. We stappen uit. En oh my gosh. Dit is echt geweldig. Kijk dan. Zo, dit is gewoon... Laten we naar de pier gaan en laten we daar het avond maken. Zo, dit ziet er heel mooi uit, de pier. Maar kijk, je ziet nog niet de verlichting heel goed. Dus, wat als we het nu van avond gaan maken? In de 3, 2, 1. En ja hoor. Oh, dit is nice. Alle kleurtjes hier. Oh, dit is heel mooi. Dit is echt prachtig. De boompjes hier ook. De verlichting ook gewoon. Oh my god, de verlichting is ook zo mooi. Maar kijk eens even hoe mooi de auto's zijn hier met zo'n verlichting. Oh, wow, yo. De verlichting is zo gaaf. En het leuke is, wat als we het nou laten regenen? Wow, dit is tof. Oké, dit is heel gaaf. Dit is gewoon net alsof dat je in een film speelt. Gewoon, of in het echt gewoon aan het rijden bent. Het lijkt wel een beetje, het is iets minder soepel. Maar wow, die verlichtingen ook. Dit is gaaf. Dit is gaaf, jongens. Als je hier gaat racen gewoon. Oh my freaking gosh. Dit is zo mooi. Het is gewoon net een film gewoon. De graphics zijn zo goed. Het is niet te houden gewoon. Daarom dat ik dit natuurlijk ook als laatste bewaar. Omdat je nu letterlijk alle verlichtingen ziet in de waterplasjes. En gewoon, het reflecteert allemaal op de auto. De kleuren komen nu nog meer naar voren. Omdat het nu avond is. En het regent. Kijk, nu is het heel kaal. En nu ineens al die verlichtingen weer kaatst het in het regen. Wow, yo. Maar ook de auto zelf. Het is gewoon echt zo mooi. Oh, niet normaal. Die verlichting. Het is allemaal zo scherp. Mooi hoor. En die vlammen uit de auto ook is zo gaaf. Oh, als je nu first person rijdt, dan is het gewoon alsof je... Oh! Dit is gewoon echt ziek mooi. Maar we gaan het nog mooier maken. Alleen, ik ben bang dat mijn game dan helemaal gaat laggen. Maar we gaan erachter komen. We gaan het gewoon nu op maximale settings doen. Dit is al bijna op maximaal. We gaan het nog een tikkeltje hoger doen. Apply settings. En als het goed is, moet hij nu nog mooier zijn. Oké. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Het is nu heel scherp trouwens. Alleen, inderdaad, ik heb veel minder FPS. Dit is insane. Moet je kijken hoe mooi dit eruit ziet nu. Wow, yo, het is echt alsof je nu in het echt bent gewoon. Oh my god. Het is niet normaal. Maar het is niet zo enorm. Ja, het is veel minder soepel. Maar het is zo mooi. Dit zijn de beste settings die je ooit in GTA 5 kan hebben. Ik ben echt heel enthousiast. Dit is niet normaal. Het is zo mooi gewoon. Alleen, heel mooi. Wat als je nou iets laat exploderen? Ziet het er dan ook mooi uit? Ah, dat is redelijk op de oude manier, maar dat maakt niet uit. Kijk ook naar die gebouwen. Alle verlichtingen die... Ja, dit is gewoon mooi. Kijk, daar ook Winwang en alle reclamespotjes. En oh my god. Kijk even hoe ver we van die blimp af zijn. Oftewel deze Zeppelin. Alleen moet je kijken wat voor mooi licht hij geeft. Wow, yo. Moet je dit eens even kijken. Dit is toch gewoon een plaatje. Je ziet die Zeppelin gewoon met een mooie, mooie verlichting hier gewoon rijden. Dit is... Magnifiek. Hier word je vrolijk van, man. Maar ook de stad gewoon. De hele GTA 5 stad. Er zitten allemaal lampjes. En tuurlijk, dat heeft GTA 5 normaal gesproken ook in de avond. Maar het is zoveel scherper met die graphics pack. Alle lampen. Het is allemaal veel feller. De kleuren zijn mooier. Hier ook. Door de Maze Bank. Er zit een soort van gloed omheen. Om de Maze Bank. Dit zijn de beste graphics die je kan hebben in GTA 5. Ook hier, kijk, je ziet gewoon... Ja, de verlichtingen overal in het water. Dit is gewoon insane. Je kan bijna zeggen dat dit gewoon GTA 6 is. Je kan het gewoon bijna zeggen. Want het voelt echt alsof je een heel ander spel speelt. Dit is mooi, man. Oh. En het leuke is, hier heb je ook allemaal waterplassen. Even laten zien. Kijk, hier heb je allemaal waterplassen. Kijk, hier zie je gewoon letterlijk de verlichting van dit gebouw in. Maar ook die blauwe verlichtingjes. En als je hieronder gaat, kijk, dan is het hier droog. Hopelijk heb je genoten van de hoogste graphics in GTA 5. Vergeet niet te knallen, blijf op je hoog, abonneer. En klik snel op even deze twee video's, want die gaan zo meteen verdwijnen binnen 3, 2, 1.